En als we dat zo een beetje vol kunnen houden, dan heeft iedere finale een prachtige baan liggen. 456, wat een start van de Sjoerd Polders uit Keppel. 454 naar de rek achteraan, Ricardo Nabben uit Keppel. Nou, we zullen het zien hier als we voorbij komen, hoe het eruit ziet. Aan de leiding 456, Sjoerd Polders uit Keppel, gevolgd door nummer 454. Ricardo Nabben uit Keppel en nummer 488, Cyril Poen uit Sibrand. Hoor, zijn ze dan snel weg? Hoor, dan zijn ze dan toch snel in Eindweg. Nummer 456 en 454. Wat zijn ze er dan hard vandoor? 488, toch ook geen kleine jongen. Cyril Poen uit Sibrand kan ze eigenlijk niet bijhouden op dit moment. Nou, zeg nooit nooit, 411 op de vierde plaats, spreekt Briels uit Roggel. Die zit ook nog wel een klein beetje op die derde plaats, de aarde van nummer 488, Cyril Poen uit Sibrand. Ik denk dat dat weer een apart gevecht onderling gaat worden. En dat we voorin de strijd blijven zien van 456, Sjoerd Polders uit Keppel en Ricardo Nabben uit Keppel. 456, 454. 488, dus voor de Sibrand op de derde plaats. Nog steeds, maar 411 komt dichterbij. Twee Briels uit Roggel. Ah, 455 rijden bekeken race. Niveau niks kampioen 2015. Sjoerd Polders uit Keppel. Dat zie je wel, hij houdt gewoon de regie volledig in handen. Hij laat 454 net zo dicht naderen als dat hij zelf wil. Ricardo Nabben uit Keppel heeft dat misschien wel in de gaten. Hij moet iets verrassends bedenken. Moet er gewoon ineens zijn. Oh nee, gewoon zeg ik dan. Maar dat is gemakkelijk, want ik hoef het niet te doen. Zij moeten het doen. En 454 heeft die plaats overgenomen. Je hebt het erover en je denkt 456, dat kan eigenlijk niks meer misgaan. En meteen is het andersom. Ricardo Nabben uit Keppel op 1. 456 op de tweede plaats, Sjoerd Polders uit Keppel. Zo gaat dat. Huppa. Het is zo gebeurd en ook hier zat weer een achterblijver tussen. Hè. Hersteld is het dit jaar 456, 454. Spelen ze een spelletje, wat zijn ze aan het doen? Ik zie dat 400, wat is het, 54 naar de pitkaart. Hij staat daar stil. Dus 488 schuift op naar de tweede plaats. En 411 naar de derde. Bezig aan de laatste ronde. Kijk hoe dit met Jaak de Blijvers afrekenen. 454 Ricardo Nabben uit Keppel. Die dat dus net niet redt. 488. Ah, hij heeft hem weer aan de praat. Hij heeft hem weer aan de praat. 454, jongen, dat zal die palen. Draadje los, weet ik wat voor mozer iets het dan meestal is. Als er zoiets gebeurt. Dat is palen. De winst. Daar doet hij niks aan af. Sjoerd Polders. Uit Keppel, hij wint hem. 456. 488. Cyril Poen uit Sibrand wordt tweede. En 411. Freek Briels uit Roggel wordt derde. Gevolgd door nummer 498, denk ik. Weet ik niet zeker. Zullen we straks wel zien op de prijsuitreiking als de totale huldiging er is van degene die vandaag de winst pakken. Sprinters, staan klaar.